Na een paar activiteiten in het dorpen, wie er nooit werd de eerste grote activiteit van het christelijk jeugdwerk in Tietjuisterdiel. Ja, joet en jeugdmedia. Ze kan spiekerbroek hingen, ze kan 2 workshops volgen en dat is van een 3D-schilderij tot ijskoolstokjes. Ja, zeker een soort 3D-schilderij is op het heet wel helemaal in en dat kun je hier achter doen. Dus ja, er is van alles weer te doen. Wat ben je nou aan het maken? Nou, ik heb van houtjes en figuren. Ja, ik maak een hartje. En ik maak een pinguïn. Vind je het leuk? Ja. Jawel. Nee. Wat is er nou zo leuk hoor? Nou, je kunt het oordeel heen of deel zetten. Ja, ik vind gewoon een pietje leuk. Dit jaar wordt er net alleen maar de jeugddag, maar 24 mei is er een grote activiteit van volwassenen en vrijwilligers. En in mei, 24 mei, hebben we een hele grote activiteit, hopen we. Middags voor de basisscholen van heel Tietjerkstra Deo in de Ikke in Burgum. Daar hebben we een theatervoorstelling. En jongens een music night voor alle volwassenen en tieners. En nou, dat is een jongen vol met muziek en een tafelgoochelaar. Dus voor elk wat wils die daar is. Wij halen altijd een hele prachtige vrijwilligers in het dorpen die het jeugdwerk jouwen. Dus wij vinden het heel belangrijk om ook die mensen eens een keer een mooie jongen te wensen en te gaan. Dus vandaar jong en oud. En ik zeg altijd, oude mensen voelen zich soms jong en jongere mensen voelen zich soms oud. Dus iedereen is welkom.